Sporren wil familiegevoel waarom bij Heerenveen. Pieter Wening tevreden waarom uit Polen. En Bart Helmholt in strijd om eerste nationale competitietitel. Dit is de sport van maandag 4 augustus. Goeien en welkom bij Poppenslag. De Eredivisie is weer uiteenzet, dat zul je net omgeen wezen. En Cambuur spelen juist na 13 jaar haar eerste wedstrijd in de Eredivisie en behalen voor een punt. In het eigen stadion eindigde de wedstrijd zat die begon in 0-0. En daar konden ze bij Cambuur wel mee lipje. Nou, aan de ene kant heel tevreden. Hè. We hebben gewoon een punt gepakt. Nou, dat is volgens mij toch 2 punten te weinig. Ik had zo graag gewonnen hier natuurlijk, hè, voor het publiek, hè, voor de club, voor de spelers. Ik denk dat we kunnen terugkijken op een goede eerste wedstrijd in de Eredivisie. En ik denk als er iemand had kunnen winnen vandaag, dat wij dat waren. Maar in principe zijn we tevreden met een gelijkspel. Iedereen had er heel veel zin in en ik ook. En we probeerden gewoon plezier uit te stralen en lekker te voetballen. Merk je een bepaald soort spanning? Of? Nou, misschien was er wel iets wat sprake van in het begin van de wedstrijd. Maar ik denk dat we die schroom gauw van ons af hebben gegooid. De laatste paas en het laatste moment voor de goal is belangrijk. En goed, tweede helft zag je met Lukoki erbij dat er steeds meer gevaar kwam. En dat moeten we uitbreiden en hopelijk volgende week een goal maken. We hadden graag gescoord, maar dat zat er niet in vandaag. We zijn wel overeind gebleven, kaars echt overeind. En ook op een manier waar we mee verder kunnen. Geen incidenten, supporters hebben 90 minuten de spelers toegezongen. Ja, eigenlijk heel tevreden. Heerenveen woensdag de eerste competitiewedstrijd met 4-2 van AZ. De sfeer in het stadion wie die van opluchting. Na een drokke simmer waarin de directeur Robert Veenstra en de rier van commissarissen opstapten, wie het publiek wel om wat positief nijs. Toen begon Gaston Sporren als interim-directeur bij Sportclub Heerenveen. Hij zal zijn 3 maanden leiding jaan aan de club. Van de mond begon er ons in derde werkdag en wij winnen erbij. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, heel mooi hoor. Ja. Het is vanzelfs correct even wat noffelijker binnenkomen na een fraaie overwinning zoals die van dit weekend in AZ. En ook geen toeval, het was gewoon afgetekend, dus het is allemaal mooi. Dat is een goed begin van de dag, zo'n krant. Je kunt slecht beginnen. Zo'n titel. Ja. Als een warme mistral die de kilte verdrijft. Ja. Is dat tekenend? Er was natuurlijk een zekere onderkoeling hier op de club. En we zijn nu toch een beetje bezig om het weer een warme sfeer van te maken, wat altijd het handelsmerk van Heerenveen was. En dus die familie die was in groot aantal opgekomen afgelopen zaterdagavond. En het was echt een familiefeestje. En dat is Heerenveen. Maar Sporren hier er blijkbaar net zo heel volle vertrouwen in. Ze blijkt wel uit een poeltje dat hij invult hier. Dat zijn de mensen die in de ondersploeg zitten. En die heb ik afgelopen vrijdag voor het eerst gezien. Ja. En ik heb gezegd, kom jongens, we gaan nu met z'n allen eventjes een poeltje maken. En je ziet het beeld, er kwam er gemiddeld uit van 2-1. Ja. Als je alles optelt. Dus men had toch nog met een zekere behoedzaamheid het ingevuld. En er is van Rempel 1, die heeft exact de uitslag. 4-2. En die is vandaag een man in bonus. Wat had u ingevuld? Ik had 1-1 gezegd. 1-1. Ja. Oh. We hadden een winnaar in de pool, hè? Dacht ik, hè? Het is wel een kenner dat, hè? 4 fietsen. Ja. 4-2, dus zit er een man in bonus. Ja. Nou, dan gaan we even naartoe, even feliciteren. Is hij daar? Oké, dan gaat die kant op. Ik denk dat ze allemaal klaar zijn met schoonmaken. Of bijna klaar, dus... De eerste wat ze deden was op het briefje zien wie gewonnen had. Maar degene die wist het. Ja. Ik denk ook dat hij het al in de beurs heeft. Dank je. Je maakt altijd optimistisch blowen. Ja, precies. Ja, wel een beetje. Inmiddels wel een klein beetje, of niet? Mooi hoor, mooi. Ja, niet? Maar dan word je niet arrogant worden nu, hè? Ja, doe ik ook niet. Sporren is nog geen weekend, sterker nog, hij is nog maar 3 dagen aan het werk bij Heerenveen. Een van zijn taken is het Heerenveen-gevoel weer ombrengen. Het us-gevoel, dat familiaire, het dogma normaal gedrag. Maar Sporren had ook een aantal harde nuten te kreken. Zo binnen er de zwargen van trainer Marco van Basten. Nevens de coach is er nou geen voetbalverstand meer in de leading. En boven dat maakt hij hem zwargen over de selectie. Ik denk dat het de trainers eigen is. Kijk, hij heeft een verhaal gehad vorig jaar waarbij hem kennelijk wat dingen in het vooruitzicht zijn gesteld. En die zijn toen niet waargemaakt.
Marco kan ook optellen en aftrekken. Die weet wat er aan geld binnenkomt en ja, wat er dan overblijft aan investeringen. Dit keer komt weer even iemand binnenzetten die zegt, ja Marco, ik zie een aantal dingen. Daar moeten we even ons goed rekenschap van geven. Ik heb tegen hem gezegd en ook gisteravond nog even aan de telefoon dat hou goed in de gaten dat voor mij is het verhaal van Finn Bogason een Heerenveen verhaal. En die blijft binnen de poorten, daar blijft het bij. Dus alle abacadabra verhalen van allerlei clubs zijn geïnteresseerd, et cetera, en de club heeft geld nodig. Als je dat denkt, dan heb je een miskenning van de realiteit. Finn Bogason heeft het goed hier en wil hem graag houden. En dat is denk ik al een hele geruststelling voor Marco dat hij dat meemaakt. Want als hij van mij hoort van ja, we moeten even een gaatje dichtlopen van 4 miljoen. We gaan even iemand op de marktplaats zetten. Die gaat maar weg naar de hoogstbiedende om bij de 5. Niet aan de orde. Een oorprobleem is de kwestie Hansma. Wat het dan maar de technisch directeur. In het onderzoeksrapport stiert dat er geen draagvlak meer is voor Hansma als directeur. Van de Midi had Sporre een peteer met Hansma. Als je wel me vraagt van, zit je op dit soort gesprekken te wachten? Natuurlijk niet, het was beter geweest dat het niet was geweest. Maar soms gebeuren dingen zoals ze gebeuren en dan moet je dan naar handelen. Ja, dat geeft mij een beetje het gevoel dat het waarschijnlijk een afscheidsgesprek zal zijn. Nou, ik ga het gesprek in. Ik wil eerst even hem horen. Dat lijkt me heel goed. En ik ga alles bij elkaar zetten en dan zullen we kijken wat toch de insteek is die we hebben. Want er is een verleden bij de club en daar kan ik ook niet aan voorbij. Hansma en Sporre hebben intussen het peteer gehad. Beiden zeggen dat het een constructief peteerwest had en dat ze in kwarten met een oplossing komen. Verder willen ze er niet toe zitten. Het volslijne interview met Gaston Sporre is waarom te vinden op uw website www.omroepfriesland.nl. Troch een ijzersterke tijdrit op de laatste dag werd hij eindwinnaar van de Ronde van Polen. Pieter Wening van de Harkema is nu voor een paar dagen weer in Friesland. En op de Harkema kunnen we nog even nagenieten van zijn winst in de Vrouwtour. Het werd ook wel weer eens tijd dat er een Nederlander een World Tour wedstrijd ging winnen. De Ronde van Polen begint met een PS4-etappes door de Dolomieten in Italië. De hele minuut achterstand die Wening op de koprinders oprint, wint hij sneun in de laatste tijdrit ijzersterk in te helling. En zo wint hij de etappenwedstrijd in de Vrouwtour. Je kiest in principe nooit uit van winst natuurlijk. Ik wist wel dat ik goed in conditie wie, maar ja, als een wedstrijd winnen was, dat ging het ik prutten van dit soort dingetjes zo. En nou ja, deze ronde lijkt me dus dit keer echt perfect. Dus ja, een beetje geluk meestal ik was. Je hebt juist een moment afslaan. Dat koe ik net hoor, dan we winnen maar 3 man in koers. Dus hier we dan die wedstrijd controleren, maar dat koe ik net. Dus dit werd het ideale scenario. De tijdrit en de wedstrijd houden dan. En ja, maar winst op een boezer, dus dat was perfect. Op een Harkema en Pieter er nog even van Nijgenietje. Maar er stiert ik alweer van alles op het programma. Morgen is er bij Gelieks een criterium in Emmen. Na een week de Eneco Tour op België en Nederland. En begin september de Ronde van Alberta in Canada. En dan is eind september vast zelfs nog het WK. Wening is al opname in de voorselectie. Ja, als het in principe maar de voet op tafel slaat, dan zet ik gewoon mij doen. In principe zo simpel is het gewoon. Ik bedoel, ik ga de uitslagen dit hier haak. En het gaat in principe om in principe selecteer ik renners op renners met punten halen van loon. En er zijn net volle renners die punten hadden. En ik had toevallig een soortje punten bij me. Dus nou ja, het zou eigenlijk raar zijn dat ik dan net starten mocht. Dat Noord niet op mijn punten start, maar dus in principe start ik gewoon. Eind dit jaar rint het contract van de 32-jarige hutfietser af bij zijn ploeg. Wening gaat ervan uit dat hij in kwarten van 2 jaar bijtekenen zal bij de Australische ploeg Orica Green Edge. Ja, die kans is ook groot. Ik zei in ieder geval volgend jaar fietsen blijven. Dus dat de meesten hun geen zwaar moeten maken. Maar je bent al verder in onderhandelings. Nou ja, dit is in ieder geval. Ik denk dat ik gewoon blijf, ja. In het Utrechtse Linschoten kwamen de beste leppers van Nederland sneu in actie voor de finale van de nationale competitie. Dat is een nieuwe competitie boeten de reguliere wedstrijden van de Hollandse en de Frieske Boenom. Minder leppers en meer sprongen moeten records brengen. Alleen nog de allerbesten toch mooi en sneu waren de eerste 3 kampioenen bekend.
In de nationale competitie wordt net in fjouwer, maar in 3 categorieën lept. Op de liedste batten springen de vrouwen. Op de middelste batten komen de maalje boppen de 18 jaar. En op de vierste batten strijden de maalje onder 18 jaar. Per wedstrijd worden punten verzinnen. En het totaaltal punten over fjouwer wedstrijden smiet dan een winnaar op. Dit binnenvoorten van Dimfie van Rooyen. Zij stiert boppen aan bij de vrouwen, maar had scoorde enkelban en kan dus de titel verjitten. Wendy Helmes is de nieuwe leidster bij de vrouwen en had 1 punt voorsprong op Van der Wal. En Helmes iepend sterk. Ze komt daar 15,46 meter. En daarmee had ze goede papieren voor die eerste nationale titel. Helianne van der Wal uit Noordburgum, die maakt hier in Linschoten verder springen als Wendy Helmes, maar daar slaagt ze net in. 14,38 bestuurt het tweede plak in de eindstand. En dan de vierste batter, daar liepen de maalje rond 18 jaar. Dit is Bobby Zwaagman van Driels. En hij liept als jongen tussen de junioren en had zijn beste sprong eer. Maar een prachtige uitsprong komt hij op 18,96 meter. Vlak onder het Nederlands juniorenrecord. En dat is de 4e afstand van de jongen in Linschoten. Maar in het klassement over fjouwerwedstrijden is junior Erwin Timmerarens correct sterker. Zijn 18,6 meter is in deze wedstrijd goed voor de tweede plak, maar ook voor de eindoorwinning. Zwaagman die wordt kreeg tweede. De strijd tussen de toppers is een tweestrijd tussen Jacco de Groot en Bart Helmholt. Helmholt had over 3 wedstrijden een voorsprong van 4 punten op de Groot. Tweede sprong van Helmholt. En die gaat volslijnde mist in. Een totale misgreep en een nuivere wiedsprong. De tweede sprong waar de stok, wat betekent we weer omhellen. En ik ga juist de stok heel veel uit de hand om dan mijn volledige aanloopsnelheid te kunnen broeken. Ja, en op het moment dat hij zo snel dichterbij komt, dan kan ik hem net pakken. En dan zit ik er voorbij. Ja, dus kijk ik bij de stokdel naar beneden. Dus wat brandplakjes hier en daar en wat schaafplakjes, maar het is net door. De wedstrijdleiding bepaalt dan dat Helmholt oerspringen mee. En dat gaat aardig beter. Netjes stenen bleren in de handen. Klimt hij de stok zo goed als uit en zet de eerste afstanddel op dat stuit 20,76. En Jacco de Groot, als hij winnen wil, moet hij daar hinnen en mij Bart Helmholt net tweede worden. Dat zal net slagje. Jacco de Groot wordt tweede en de nieuwe competitie liep het een succes. We hadden 2 eigen competities en daarboven hing het een overkoepelende competitie. En van daaruit wordt een winnaar lutsen. En dan ben je echt daadwerkelijk de beste springer op klassementbasis van Nederland. Je ziet gewoon dat je vaker met elkaar springt. Dat drukt het niveau omhoog. Het was vandaag ook eigenlijk maar wachten van wie gaat er een nieuw record springen. Ja, het is natuurlijk ook mooi weer, een leuke plek, goede accommodatie. Maar ja, ook omdat je met elkaar bent. Want als je alleen als Holland of alleen als Friesland hier bent, dan is het toch wel wat moeilijker. Het is voor het eerst en als het aan gaat leven, dan komt dat echt wel. En dan wordt het denk ik, als het goed is, de mooiste competitie van Nederland. En ons vier de sport van deze warme Mandy 5 augustus. Nee, weekend dan ben we er weer mee op slag. Nou, dadelijk keer zijn naar het Scootjesjournaal met Arjen de Boer en Klaas Jansma. Een hele mooie jonte wensen. Doeg!